So Janus, gitarist van Saterdag vanaand. Ja, Ja, hoe lyk dit man? gaat goed. Ja? Excited. Ja, wat maak jy vandag? Ik zit hier zo op de bank, chill baby. Het lijkt wel groot plannen voor die dag, maar ik zit Ja. zoals je lekker weet hier. Ons kyk maar, is 'n surprise. Is jy reg? Is jy ready? Go. Sluk een pil en fok net voor. Elke dag moet je kruiswas doen. Sluk een pil en lijkt net beter. Oh, wat is dat geluid? Zoals een bank voor je leven hebben. Johan, dag 2 van recording. Hoe voel jy? Wat is ons nou? Afrikaner zombies. Ja. Serieus, nie maar so Afrika, goed. zombies. Caravan Voor een recording session moet je altijd sustain. Je moet jezelf sustain. Je moet lekker weer zo. Wat ik altijd aanbeveel is, bullets, tune machine plastic. Je hebt gewoon maar niet naar de plek. Dan zit je dus gewoon en dan kan je ook wat. Is dit jou tweede paai, Jan? Is. Sure. Fireman of the day. And it came to pass that rock and roll was born. So jy sê is reg vir die ding, Johan? Yeah. Yeah, Is man. die fresh sticks te gebruiken? Was it like a requirement? Ja, ag maar my sticks was al skroot, ek het Engels georder die keer. Ingekom so ek het 'n hele batch fresh ones. Lekker. And this is what they had to say. Let there be light. Sound. Drums. And guitar. Ah, let there be rock. Reverb is better. More reverb. No. Yeah. Everybody more reverb.